snel. Toen ik begon te schrijven, woonde ik in een dorp met vuilwit zonlicht in mijn mond. Alom vrede. Ik trapte naar de zon en wist niet hoe te leven. Toen ik begon te schrijven, stond het al geschreven dat ik naar Amsterdam zou komen. Hela, heisa, ik leefde en ik schreef. Geen regel bleef. Als zoon van een verziekte generatie sneed ik sierlijk in mijn vlees. Ja, ik had lief gehad, ik dronk wat, reisde wat, nog had ik niks beleefd. Ik gezelde mijn geest, zocht het bij Proest en Yeats, verloor me in muziek en viel toen stil. Later, veel later, de dood stond aan mijn autodeur te rukken en ik schrok weerloos wakker in een witte zaal. Toen schopte ik de schoonheid van mijn schoot en kwam ik grimmig zingend op verhaal. Hallo. Ik kan graag een broodje haring om mee te nemen. Een broodje haring mee? Bruin of wit? Bruin. Ja. Een veertje. Hè? Dat is een veertje. Verschrikkelijk. En de scholierplaag is tijdelijk voorbij. Ja, hou op, schrijf.